flinke drukte in Valburg, nog 15 kilometer te gaan tot aan Nijmegen. Maar als u dit druk vindt, vanochtend bij de wedstrijd in Nijmegen, bij het startsein, daar waren ook heel veel mensen. Het startschot is gegeven. En ik ben begonnen aan mijn eerste 50 kilometer van die Vierdaagse van Nijmegen. En Jelle, altijd zo slecht weer met die Vierdaagse? Nee, niet altijd. Nee? Dat is er niet gezegd dat het zou regenen, maar vooruit. Hou je het vol? Dat zie je wel. Het weer is op zich goed, lekkere wandelweer. Dus, Wie ga je er lopen? Super hè? Ja. Fijn werken. Hoeveel skiën? Dus de 4e keer. Eindelijk heb ik niet gelopen, 3 keer gelopen. Dus En dit keer? moet gaan lukken. Hè? Dames en heren, Ute Ruiver, ga je het goed? Gaat hartstikke goed. We hebben er geen bloren. Niemand heeft bloren. Meneer, je kijkt wel een beetje pijnlijk. Nou, dat is misschien door die zon die me nu in de nek zit te steken en kijken zie. En dan moet ik die vrolijk. Zou zo pijnlijk kijken of niet? Het Vierdaagse gevoel is het gevoel van saamhorigheid, vriendschap, internationaal. Mensen van allerlei kunnen. En strakjes aan het eind komen we met z'n allen bij elkaar bij de dikke boom op de wedren. En dan drinken we een pilsje en genieten we van de dag die we gehad hebben. En van de dag die we weer kunt. Wie ga je dit? Prima, gaat tot nog toe uitstekend zelfs. Hoeveel kilometers moeten we nog? Ja, nog 15. Ga je met eens mee? Doe ik. Kom op dan. Ja? Nou, Hey, groetjes. tot mijn eigen. Hoi hoi. Hoi. Succes Robert!